Alumno nandeng examen class e periodo aqui um período sumamente importante pabo, pero também período de hopi stress. E misa é sei. Pessoas que não conhecem, a mim é Frau Haley, coach para homem, e para ajudar me a entrevistar vários docentes, fazendo duas perguntas. Pergunta número 1. Que é consejo que não por do nabo para por preparar desse período aqui mais melhor que possível? E pergunta número 2. Que é falta que o aluno não sa cometer den examen para abo aluno não cometer. Je zult waarschijnlijk al gehoord hebben van de andere vakken dat je sowieso examens moet trainen. En scheikunde-examens vind je dus op examenblad.nl. Als je gaat trainen en je hebt bijvoorbeeld een examenbundel gekregen van je school, dat is natuurlijk geweldig. Maar wat er ontbreekt in de examenbundel is namelijk de puntentelling. En de puntentelling, dat vind je wel in het correctiemodel op examenblad.nl. Dus als je gaat trainen met examens en je kijkt dan op een gegeven ogenblik naar de uitwerkingen, dan adviseer ik je toch om aan de hand van het correctiemodel bij examenblad.nl te kijken, want daar worden die punten met behulp van bullets gegeven aan je. Dus dan weet je vanzelf ook, als je gaat trainen, wat jij moet opschrijven en hoe de punten worden verdeeld. Dat is heel belangrijk. Want vooral met uitlegvragen zie je soms 2 punten of 3 punten voor de opdracht. Dan hoor jij ook te weten, hé, wacht even. Dan moet ik 2 of 3 dingen opschrijven. Ja? En die training, dat is echt het allerlaatste wat jij jezelf nog kunt geven om het maximale te bereiken. Want heel veel leerlingen hebben moeite met het goed opschrijven van de antwoorden. En het is niet een vaardigheid voor nu alleen, voor de examens, maar zeker ook voor je vervolgopleiding. Ja? Dus het is de moeite waard om die training je eigen te maken. Ik heb een opdracht gekozen en de uitwerkingen heb ik van examenblad.nl gepakt om jullie te laten zien wat ik bedoel. Ja, dus dit zijn de bullets. Deze vraag, daar kon je 3 punten voor krijgen. Ja, vraag 19 was het. 3 punten. En er waren 2 antwoorden mogelijk. Dit is het ene antwoord. En dit is het andere antwoord. Ja, en omdat de puntentelling hier staat weergegeven, ga ik het op deze manier uitleggen. Ja, dus eerste bullet, tweede bullet en derde bullet. Dit bedoel ik eigenlijk met de puntentelling en waar jij echt moeite voor moet doen om dit te begrijpen. Want uiteindelijk is het zo, straks begrijp je de vraag, je weet het antwoord, maar de kunst is om het goed op te schrijven. Ja? Dit is een voorbeeld wat ik je wil geven. En daarnaast wil ik je ook de volgende tip geven. De correctiemodellen die zijn soms heel erg uitgebreid. Hè? En je hebt misschien niet zoveel zin om dat allemaal te gaan lezen. Er zijn 2 geweldige docenten, scheikundedocenten in Nederland, die YouTube-filmpjes hebben gemaakt van elke vraag vrijwel van elk jaar. Ja, dus je gaat naar YouTube, je typt hun naam in en hun namen zijn Wouter Renkema of Pieter Soeteman. En dan toets je je jaar in wat je wilt bekijken. Dus bijvoorbeeld HAVO 5, 2019, eerste tijdvak. En dan
de titel van de opgave. En dan krijg je zo je film te zien. En die meneer legt het zo goed uit, dat is gewoon geweldig. Bovendien is die ene meneer Wouter Renkema, die is zelf betrokken geweest bij het maken van examenopdrachten. Dus hij weet echt waarover hij praat. De meest gemaakte fout, vind ik zelf, is het vergeten van de toelichting, de uitleg of beredenering of afleiding. Ja? Soms ben je zo druk bezig met je examen en je wil snel werken natuurlijk, want je wil op tijd het af hebben. En dan schrijf je het antwoord, maar je denkt dan niet verder aan de uitleg. En vergeet niet, op het voorblad van het examen staat dus duidelijk, als je dat vergeten bent, dan krijg je helemaal geen punten. Dus neem de tijd om rustig te blijven, ondanks natuurlijk het spannende moment waarin je zit. Gun jezelf een beetje tijd en schrijf een uitleg op, zoals ik je daarnet heb uitgelegd. Ja, aan de hand van de bullets die je getraind hebt. Laat nooit een vraag helemaal open, want dan weet je zeker dat je geen punten krijgt. Ja? Schrijf in ieder geval wat op. En jullie weten waarschijnlijk ook al, bij scheikunde, natuurkunde en een heleboel andere vakken, is het bijna nooit zo dat je alleen het antwoord moet opschrijven. Ja, dus als je een kort antwoord hebt geschreven, dan moet je direct eventjes stilstaan van, hé, wacht even, dat is waarschijnlijk niet voldoende. Dan ga je terug naar de vraag. Oké? En dan hoop ik dat je komt tot een goed antwoord en een goed resultaat. Ik wens jullie veel succes.